Haast dat ek wel eens, dat telkens iemand zinkomst op hetzelfde plak en de kist elkaar net, maar de herkenst elkaar wel. In dit programma brengen wij deze mensen bij elkaar. In deze aflevering hebben we Susanna en Irene, twee zusjes. Vanuit dat ruute zorgen zij elke keer hun vreemde bekende rennen. Een man die hier elke dag zijn hoen uitlet. Hey! Kom verder. Oké, wat wonen jullie hier leuk? Ja, dank je. Dank je. Welke verdieping moet je? Deze. Nou, vanaf deze kamer zien we hem eigenlijk altijd lopen daar. Oké, en wanneer zie je hem daarin? Ja, altijd als we hier eigenlijk samen zitten, dan elke dag komt hij wel langs lopen met zijn hond. Dus En altijd op hetzelfde tijdstip of? Ja, ongeveer wel. eigenlijk wel, ja. Oké. En waarom is deze man je nou opvallen en net iemand anders die je machine hoen langs rent? Ja, hij loopt eigenlijk gewoon elke dag hetzelfde stukje loopt hij. Dus ja, ik weet eigenlijk niet verder waarom, maar ja. En werd er nog meer dat je hem denkt van hey. Ja, op een gegeven moment liep hij met een andere hond. Dat viel ook wel op. Ja. En dan ook meteen los, hè? Dat viel Ja. vooral op. Dat Dat die hond ook losliep. En die oren doen net los. Ja, Ja, ook, ook. maar een nieuwe hond en dan meteen Oké. los en naast hem, dat viel Ja, ons ook wel ja. op, zeg maar. Oké. Die man en die hond zijn eigenlijk wel een combinatie. Ja. Ja. Dus datgene dat ze altijd samen binnen en zo vaak, Ja. dat valt je het meest op. Oké, dan geef ik het nou op, Helly. Oké. Who let the dogs out? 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 Heeft een idee waarom ze daar nog steeds herkennen? Waarom nou die? Ja, dat waar ik eigenlijk ook net te zeggen. Het is, ja, ik ren elke dag mijn verste rondje, dus Oké. ja, dat zullen vast mensen geweest die elke dag zo rennen. Dus, Nee, ik kan eens wat vertellen hoe die hoen, want er is elke keer samen maar die hoen, dat Ja. doen ze. nou, dit is Hummer. En Hummer had het een beetje kort, Ja, nou wel hè. maar ja, Hummer die hekken sinds een maand of 3 of 4. Ja, En zou dat ik een reden kunnen wijzen dat ze nou een oren hoen heeft, dat dat opvallend is? ik weet het echt niet. Nee, dat had ik net te zeggen. Nee. Het is wel een hele orenhoen dan ik hier. Dus, Ja, oké. is dat er nog? Oh ja. Ja, hij zit er nog. Hij kan hier rustig wat doen. En wat vies er nou van, dat zij hij steeds herkennen? Nou, daar vind ik eigenlijk net zo vol van. Ja, wat ik al zei, er komen zo volle mensen in, maar er zijn wel vaak mensen die echt maar een hoentje in komen. Maar Ja. waar dat binnen zitten in die museum, dat Nee. weet ik eigenlijk niet. Zullen we maar gewoon eens zien waar het binnen? Ja, dat is best. Oké. Ja, kom maar op. Meestal als ik voor de deur sta, dan denken ze dat het een kast is. Hallo. Goedemiddag. Middag. Hallo. Hi. Douwe. Susanne. Hallo. Douwe. Irene. Dit is het dus weer. Ja. Leuk, ja. Normaal zien we natuurlijk alleen maar vanaf een afstand Ja. lopen. Iedereen maakt vanaf hier wel gluur. Dat wist ik niet. Dat is niet helemaal goed. Oké. Hey, wat vind je hem ervan dat Douwe hier nou zo bij hem zit? Leuk. Ja. Om hem een keer zo te ontmoeten. Ja. Is hij heel anders dan als je hem hier tacht? Qua uiterlijk in ieder geval, want je hebt zich natuurlijk van een afstand. Nee, totaal Nee, niet. helemaal niet. Is net Van kan je dat wel redelijk goed zien vanaf hier. Ja. ook. Dan kun je hem nog even kwart vertellen. Ik vind Douwe misschien wel leuk om te weten waarom je hem nou steeds waarom hij nou zo opvalt van je. Ja. Omdat jij hier eigenlijk altijd hetzelfde stukje loopt. Dat is het eigenlijk wat opvalt voor ons. Ja, ik loop ook inderdaad altijd hetzelfde stuk. Ja. 3 keer per dag. En
Toen op een gegeven moment toen kreeg u een nieuwe hond. Toen het was hij heeft ook een andere Ja, hond. klopt. Ja, klopt inderdaad. Ik heb mijn hoen is in augustus ik haar in laten sliepen, maar ze werd ziek. Dus een week is ze ziek geweest en er wie niks meer rond het wand, dus ja, dan moest er afscheid van nemen. Ja, want daar hadden we het nog over. Ik wist niet meer precies hoe die eruit zag. Nee. Nou, zwart, grut, kilo of 40. Zwart. Op een screensaver. Nog steeds. Oh, wacht even. Oh ja. Oh, Nee, nu ja, herken ik ja. wel weer, ja. Ja. Maar dat kan ik ook nog steeds niet over mijn hart verkrijgen om hart van mijn screensaver Nee, af te nee. halen. Dat Snap vind ik Nee, dat... maar toen hij overleden was, heb ik wel met de urn gefietst. Door de Prins Stijn nog eens een keer. Als afscheidsrondje. ja. Dat is wel mooi, ja. Wat betekent zo'n hoen nou voor jou? Nou, een hoen betekent wel alles voor mij. Ik ben gek met mijn hoen. Ik ken er heel moeilijk zonder. Daarnaast is het gewoon, een hoen is die allerbeste vriend, hè. Ja. Dus ja, ik vind het heel erg belangrijk om een hoen te hebben. Oké. Ja. Nou, wij zijn nu ook wel een beetje benieuwd wat voor werk u dan doet. Nou, ik werk met een heel mooi woord noemen ze dat pedagogisch medewerker. Ik werk op een leefgroep met kinderen tussen de 14 en de 18. Oké. Die door omstandigheden niet meer thuis kunnen wonen of mogen wonen of kunnen wonen. Oké. Dus En dat dat is, is nachtbegeleiding ook. dat is 24 Ja. uur zorg. Dus of ik werk overdag of ik werk s'nachts. En wat voest er nou van dat we hier nou zo binnen en dat de dames daar... Nou, wel heel apart. Ja, het is inderdaad, ze is er een keer bij vreemde mensen in de hoes. En, Ja. En als je nou de volgende keer wel ons weest? dat is zwaar even. Ja, nou. Ja. Ja. Dus nou hier En wel dan in. wat naar een borrel, jongens. En, Ja. ja. Ik ben nou kennis. Ja. Ja. Nee, dat is wel apart. Ja. Ja, leuk. Dit weer Vreemde Bekenden. Dankjewel voor het zien en tot de volgende keer. Hij gaat een bekend weggetje weer nog. Ja.